Du bist jong, stist vol in het leven, bist lokkig in de leefde en hast twee prachtige benen. En in ien houdt tot op. Dien gezin draagt het litteken, krekt als de beam, vaar altijd met zich mee. Hoe maakt Jos heid verder, als mem net meer thuis komt? Dit is bijzonder, hè? Ja. Ja, dat vind ik heel mooi. En wat dochter met haar en Sjocht? Ja, heel volle. De band ben mij alles. Ik trouw alles in de band met alles worden. En ja, wij zien hier in de hoeken. Nou ja, dan heb je kippenvel en de goel, de trainer en de woedemangen natuurlijk. En wat zei dat hoe de boom die dacht? Nou, dat hij heel, heel sterk worden is. En trouw alles ben ik, ja, is het niet alles. Maar in hun eigen ben ik alles. Dat merkte ik. Als ik even fit ben, dan moet ik eigenlijk wel zeggen van waar is hij? Van ze achtervolgen me gewoon. Het is manje 4 maart 2013. De 36-jarige Monique van der Veer had haar man en haar 2 dochters dag zijn en gaat op wij naar haar werk als schooljuf. Ben binnen van Monique alles. Ze is de grutske mem van Lisa en Sanne. En daarnaast stiet ze mij een soort willen van de klas. Maar die dag zal ze net op squallen aankomen. Ze is nog maar correct onderwijs als ze op de zwergsterwei in de berm rekt en de macht uit het stuur verliest. De auto zit naar de orenkant van de dik en klapt dan vol op een beam. Monique is op slag deer. Brengt de band naar school daar. En dan gaat ze vanuit dat die vrouw naar school gegaan is. En naar werk. En dan komt ze thuis en dan staat er een politieauto op rit. En stappen er 2 polities uit en die komen dit grote verhaal te vertellen. Nou ja, dan zakt het alles onder die wei. En dan begint ze dingen te waan die dan waar moeten. Maar ja, ben je helemaal niet shock. En dan begint ze de in en dat soort dingen. En dingen regelen voor de band. Want ja, hoe moet je dit de band letterlijk in vertellen? En daar begin je al over na te denken. Maar die zit nog op school? Die zien dan gewoon op school, ja. En hoe de jou binnen de band thuis kwam. Nou ja, toen heb ik de band vertellen moeten. Ja. Dat zit me nog altijd bij. Hè. Dat is een heel moeilijk moment geweest. We binnen op een bank zitten jong en ze hebben beide naast me zitten en dan heb ik het hun zijn. En de band die win eerst heel verdrietig, hè? Want ze heidgoel en ze zien als iets van, vooral Lisa hier volgens mij zoiets van dit doogt, want dan winnen natuurlijk oormeester nu. En later, dan gaan ze weer hun eigen gang en dan zit je daar nog en dan heeft het wel verteld. Maar ja goed, is het wel tot hun taaldronken, dat weet je. Nee, ik denk bij de jongste vooral dat het net zo dronken is. Het was even een paar minuten en toen weer het gewoon weer verder. Lisa bijvoorbeeld vregen nog van wie moet nu de foto's gaan maken. Want men wie echte fotograaf in huis, die maakt altijd de foto's en die ziet van wie moet dat nou waren? En dan denk je van ja. Daar zijn we bezig. Daar zijn we bezig, ja.
En dan is er crematie. En dan stel ik me zo voor, dan pak je die dochters bij die arm. En dan mag je het leven weer instappen. Ja. Hoe gaat het soms? Ik heb wel eens raar zijn. Ik ben heel blij dat ik de famkes heb. Want dan wie ik alleen nog wist, dan weet ik net wat ik die hier. Lekker zo zeggen. Maar die famkes, ja, ik moest terug van die famkes. Ik ging over de keuze daarin. En dat hebben we eigenlijk altijd niet. Ik zei van, als die vrouw aan met een zwalk in. Van, hé jongens, ik wil net dat je hem zei, ja, maar wij zijn naar de vakantie. Zij moesten al zelf volle missen. Dus ja, dat weer net altijd even makkelijk. Want je in de been in zijn bed en dan zie je wel alleen nog in de husky in de vreemde. Maar aan de andere kant, ik ben wel heel blij dat ik dat in heb. Al gauw na het versterven van Monique wordt Henk wiest op creatieve therapie van de band. In geerwerking met de squallen leren de band terug onder oren knutselen en muziek maken, warmt hij aan om het verdriet en de nieuwe situaties zonder mem. Het jouwt Henk meer inzicht in hoe de band zich vielen. Ze hebben poesjes maken, de jongsters, en die moesten dan in een huisje maken worden. En dan kwam hij in watjes te leiden, want dat weer echt bescherming, daar mocht niks mee gebeuren. Dus daar weer Sanne echt mee bezig van, daar mij niks mee gebeuren. En ik merk dat ik wil op squallen, op het squalplein even een meter net op mijn plak zitten, dan is ze al van slag. Dan denkt ze van, hé, waar is hij? Dus die is heel volle bezig, waar is hij? En Lisa is vooral heel zorgzaam voor mij in het wagen. Dus even een haan op het schouder lezen. Of ik een keer goel, of ze zei van, hé, wat is er uit? Dan Vielt ze dat. Dat vielt ze dat. En daar ben ik wel mee bezig, want ze moet natuurlijk de rol ik net van Memo nemen. Dat ken net, dat mij net. Maar toch, ja, zij is wel zoiets van, hé. Ja, als het erin zit. Ja. En ik vond een soort mensen dat ze zeiden, Henk is eigenlijk een huid en een mem niet. De band ziet er geweldig uit, spik en span, super netjes naar school. Maar is er nooit een moment geweest dat je dacht van, nou ren ik mezelf voorbij? Nee, eigenlijk niet. Nee. Maar dat, wat ze ook zei, dat vind ik wel heel mooi. Want mijn mem leefde toen nog. En een van de eerste woorden die mijn mem zien mij altijd zijn het van, Henk, zorg dat de band er altijd netjes zit. Want er in de band er net netjes bij, dan denken de meesten allemaal, dat gaat er helemaal niet goed hebben. Nee, en dat is mijn mem, zei dat ze me. En dat hij me altijd wel bijblijven. En dat, ik weet altijd wel, vond ik verplicht aan Monique van, de band moet netjes, we winnen altijd netjes, die moeten ook netjes wezen. En ik kijk altijd toch van, eerst de band en dan ik maar. Dus als ik erbij ben, dat vind ik net zo belangrijk, maar de band vooral. Maar precies dat bedoel ik, want toen zei het eerst de band en dan ik maar. Ja, klopt. Maar is het dan niet zo dat de bandenverwerking misschien al, dat die al met dwaande weer en dat stoot er nog net met dwaande wist? Dat het voor die volle letter kan? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk heb ik het pas na een periode, dat 2 jaar dat ik eigenlijk de klap kreeg. En ik dacht van, hé, nou ben ik, en ik merk het aan mezelf, dat ik klachten kreeg. Maar dat gewoon toen pas de verwerking kwam. Het is nog jouw Relien. Ja, klopt. En we staan hier bij het graf van Monique. En het viel aan de ene kant heel verdrietig. Maar aan de andere kant staan we dik in de wetenschap. Daar staat op Aardisjoen, tijdens de Friese Top 100, die nieuwe leefde ten huwelijk vrijgehaast. Ja, klopt. Hoe ervaarst u dat? Ja, dat is heel bijzonder. Ik bedoel, jouw Lien is je leven helemaal in de kwant start. En ik heb een tweede hele Lien heb ik Wilma leren kennen. En nou ja, dat is groeit, dat is heel hard groeit. En Wilma is gewoon een heel vast onderdeel van ons leven. En ja, ik hier toen, en Wilma natuurlijk, wij hier samen zitten, dit willen we bezegelen. En wij willen verder met ons fjouweren. De zusters aan de band, die hebben gewoon een hele lieve mem voor kringen. En ja, we groeien als gezin, dus dat is gewoon hartstikke mooi om dat te zien. Nou ja, en dan trouwen, dat is een hele bijzondere stap. Het zal ik een dag worden met een traan. Maar ik ben een hele mooie dag, omdat gewoon, ja, de band vindt het heel mooi. Lisa, de oudste, zei het wel eens van, eigenlijk ben we met ons vierven. En dat is eigenlijk, ik zei, dan ben we met ons fjouwen. En Monique is er natuurlijk nog altijd bij.
En dat is ook gewoon een onderdeel van ons. Viel het voor jou alsof Monique ze wel mijn zegen haast? Griep dit met beide handen aan? Ja, dat heb ik heel vaak. Die is erbij. En ik heb het soms wel, dan wil ik het graag. En dan wil ik graag het teken van Monique hebben. Maar dat gebeurt ook heel vaak. Dan denk ik, ja, ze vindt het goed. Ik kan wel zeggen dat ik wel gelukkig in het leven sta. Hier is dat verwachten? Nee, dat zou ik het nooit weer verwachten. Nee. Ik hier wel de hoop misschien aan, maar net dat het zou wezen. Zo, nee, Dat is wel mooi. dat is heel mooi. Hè. Ja, klopt. Dus hoe sjoest dan in de toekomst? Nou, dat is ook hartstikke mooi. Hè, wij leven uit naar 6 oktober dat we trouwen zullen. Ik denk dat dat een hele mooie stap is. En verder, ja, oud worden met sjouweren, denk ik. Ik denk dat dat de toekomst is. En protten genieten van het leven. Dus we binnen wel achterkwam dat het leven heel betrekkelijk is. En geniet maar van elk moment die hier op je pa komt. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.